Grutte ambities dus hoe treien hier voor Oerol. De organisatie wil dan goed en hokkerkunst bij het waardgebied past. Het hele Waddengebied willen wij gewoon vullen met kunst die past bij de unieke uniciteit van de Wadden. Waarin eb en vloed, zon en maan allemaal bijzondere rollen spelen. Waarin landschapsontwikkeling een bijzondere rol speelt. Waarin het werelderfgoed een bijzondere rol speelt. Daar willen wij een goede klik mee maken. Zover is het nou nog net. Vanzelfs met eerst jongen worden of er genoeg geld voor is. Maar er binnen vanzelfs nog een periode te gaan. Deze editie van Oerol binnen er 130.000 toegangskaarten verkocht. Dat is liekevolle als verliezen hier. De organisatie is tevreden hoe de aanroende 10 dagen. Ik kijk fantastisch terug. Zulke mooie voorstellingen. Heel veel jonge makers. Heel veel talent wat hier de kans krijgt. Heel veel buitenlandse programmeurs die hierop afkomen. Die in aanraking komen met wat er in Nederland nieuw is. Doch spinnen het net alleen nog positieve loeden. Gombeziekers vinden dat het festival vergriezet. En de eilanders zoenen er te min van profiteren. Ook op Facebook zag je die reacties waarom. Het festival zou op dat te commercieel wezen. Oerol wil alle horeca in eigen hand houden. Oerol wil alles in eigen hand houden, financieel in eigen hand houden. De eilanders gewoon feesten min gunnen. En daardoor keren de eilanders zich van het festival uit. Oerol is een money-making machine. We zijn Oerol. Al 34 jaar zijn we Oerol. En ik vind het gewoon verschrikkelijk dat mensen denken dat zij mogen bepalen dat het allemaal anders moet. Dan zeg ik van, kom op, waar is je energie dan? Maak er zelf wat moois van. Doe het gewoon lekker zelf. Alleen, laat Oerol Oerol blijven. Na 10 dagen feest op Skielge wordt alles oprommen en gaan de beziekers weer maar de boord naar huis. Uit zijn deze man die in de duinen herstelt van het festival.